Nieuwe minister van Infrastructuur kan aan de bak voor Zeeland. Bij Zeeuwse politici heerst er niet alleen ongenoegen over de tolheffing in de Westerschelde-tunnel, maar ook over de PFAS-vervuiling en de Hedwiegepolder. En verder in het nieuws vandaag. Hoe ziet de toekomst eruit van de veerboten? En steeds meer mensen weten de geestelijk verzorger te vinden. Goedenavond. Zeeuwse statenleden zijn niet blij met Den Haag. Zo willen ze hardere garanties over het voorkomen van PFAS-vervuiling in de Hedwiegepolder. En willen ze dat de provincie zijn ongenoegen uit over de afschaffing van de tol in de Westerschelde-tunnel. Het kabinet wil die in 2030 afschaffen, terwijl de provincie rekening hield met uiterlijk 2025. Twee verschillende onderwerpen die allebei vallen onder één ministerie, dat van Infrastructuur en Waterstaat. Straks praat ik hierover verder met Ariana Laforts, maar eerst de statenleden die vandaag via een motie zeiden geschokt te zijn over de brief van minister Harbers dat de tunnel niet eerder dan 2030 tolvrij kan worden. Wij zijn geschokt dat het kabinet nu niet verder wil gaan met de wens en de uitspraak van de Tweede Kamer dat de Westerschelde-tunnel eerder tolvrij moet komen. We hadden daar toch wel goede hoop en goede verwachtingen op. En eigenlijk zijn er gewoon vanuit Den Haag echte verwachtingen gewekt dat we in 2023, hooguit in 2025, tolvrij zouden komen. We hebben al heel vaak contact gehad natuurlijk met de Tweede Kamer en met de regering daarover. En om nu ons zo af te schepen door te zeggen van ja, maar we zijn er nog niet aan toe en er moet veel infrastructuur gedaan worden. Daar zijn we inderdaad echt door geschokt. Ja, Ariana, verontwaardiging bij de statenleden dat die tol pas in 2030 afgeschaft kan worden. Maar het is de provincie geweest die uiteindelijk zelf met 2025 op de proppen kwam. Dus is dat niet een beetje misplaatste verontwaardiging? Nou ja, goed, we waren in onderhandeling met demissionair minister Barbara Visser, die ook op dit ministerie zat voor de vorming van het nieuwe kabinet. En ja, dan zijn toch inderdaad de jaartallen zijn genoemd, waarbij wel minister Visser toen wel heel strategisch zei, luister, het nieuwe kabinet die doet de finale beslissing. Dus ja, daar is het even wachten op. Dus ja, in hoeverre heb je dan een poot inderdaad om op te staan? Maar wel duidelijk is, de vorige Tweede Kamer heeft heel duidelijk gezegd, de Westerschelde-tunnel moet eerder tolvrij. Ja, oké. Dan het andere heikele onderwerp, de Hedwiegepolder, want statenleden willen meer garanties van Den Haag. Ja, inderdaad. Vandaag ook veel verontwaardiging over dat dossier. Vrijwel alle statenleden willen niet dat die polder onder water wordt gezet voordat duidelijk is wat de kwaliteit van het water is dat die polder in gaat stromen. Of dat niet vanuit de richting van Antwerpen ook weer vol PFAS zit. Statenleden waren dan ook onaangenaam verrast toen een paar weken geleden duidelijk werd van goh, we gaan toch snel aan de slag met het onderwater zetten van de Hedwiege en niet pas volgend jaar. Dus ja, gedeputeerde staten, het dagelijks provinciebestuur is blij met deze harde opstelling van provinciale staten. Want daarmee kan, gedeputeerde staten kunnen daarmee weer een vuist maken in Den Haag. Ja. Ik zei het net al, twee verschillende onderwerpen, maar één ministerie. Wat doet dit met het vertrouwen in het kabinet? Ja, we zitten natuurlijk nog steeds met het debakel van de marinierskazerne in ons achterhoofd. Dus ja, ook weer zoiets met deze tunnel. Met name die Westerschelde-tunnel en dat jaar 2030. Ja, dat doet de verhoudingen toch geen goed. In Zeeland is dat vertrouwen in Den Haag natuurlijk toch al een beetje broos geworden na het niet doorgaan van de marinierskazerne. Als nu weer verwachtingen worden gewekt doordat de Tweede Kamer zich echt heeft uitgesproken dat de tunnel tolvrij zou worden in de marge van 2023 tot 2025. En het nieuwe kabinet zegt nee, het gaat pas 2030 worden. Ja, dat bevordert het vertrouwen in Den Haag niet. Ja, dat wordt veel praten en overtuigen in Den Haag. Staat de koffie daar al klaar? Ja, dan komt dus in ieder geval op hele korte termijn komt er een gesprek tussen gedeputeerde Harry van der Maas en die nieuwe minister Harbers over de Westerschelde-tunnel. Ja, met de moties van vandaag, of dan in de slipstream ook het dossier van de Hedwiegepolder en de PFAS wordt meegenomen, valt wel weer onder een andere provinciebestuurder in Zeeland. Ja, dat is eventjes de vraag. Ariana, we gaan het afwachten. Dankjewel. Bij een duikongeval bij Katendijk is vanmiddag een 67-jarige man uit België om het leven gekomen. De man was aan het duiken bij een duikplaats bij de Oude Zeedijk in de Oosterschelde. Hulpdiensten, waaronder een traumahelikopter, rukten uit, maar konden niets meer betekenen voor het slachtoffer. Wat er precies is gebeurd is nog onduidelijk.
Wat moet er gebeuren met de 2 veerboten tussen Vlissingen en Breskens? Over 5 jaar wordt het onderhoud te duur en dus zoekt de provincie nu alvast naar oplossingen. Zo kunnen de huidige veerboten blijven varen of kan er gekozen worden voor duurzamere nieuwe boten. Ook wordt onderzocht of een snelbusverbinding door de Westerschelde-tunnel een optie zou kunnen zijn. Maar daar zitten deze reizigers in ieder geval niet op te wachten. Een bus zeker niet. Een andere overzetboot misschien, maar ik vind deze wel prima eigenlijk. Ik heb er echt niks van opmerkingen aan. Ik hoorde dat ze bezig waren over een buslijn, maar dat denk ik niet dat te doen is. Want dat duurt 2 keer zo lang. Dus dat is gewoon heel erg onhandig. En het veer is wel altijd iets wat er al is geweest sinds heel lange tijd. Volgende maand wordt Provinciale Staten bijgepraat over de opties. De Rotary-clubs van Vlissingen en Walcheren doen mee aan de landelijke actie Geef een boek cadeau. Alle groep 8-leerlingen van de basisscholen in Veeren en Vlissingen krijgen het wereldberoemde dagboek van Anne Frank. In een bijzondere uitgave met een fotokatern en een plattegrond. In Seroskerken deelde rapper Sykes de boeken uit. Ik heb nog nooit gelezen, dus ik wil het wel gaan lezen. En wat verwacht je ervan? Ja, heftig, maar wel ook interessant. Spannend eigenlijk en verdrietig. Ik denk wel ook soms wel blij. Ga je het boek nou van voor naar achter helemaal uitlezen? Nou, ik denk wel dat ik er veel van ga lezen, ja. Want ik hou wel van zulke boeken eigenlijk. Ja, waarom? Nou, ik hou wel van spannende verhalen en een beetje eng en ook leuk door elkaar. De boulevard van Vlissingen moet worden opgeknapt. Althans, dat wil de gemeente. En dit jaar wil ze daarvoor met een plan komen. Inwoners mogen meedenken en rust en groen zijn de toverwoorden, zo blijkt. Ik zou het leuk vinden dat er wat meer bloembakken kwamen. En dan is het wel handig dat je ze hoog ophangt. Ja, dat geeft gewoon een fleurig aanzicht. Nou, ik zou wat meer gezelligheid willen zien. Misschien wat meer cafeetjes, misschien nog wat meer restaurants, dat soort dingen. De auto's mogen van mijn pad weg. Als je op de boulevard, dan moet je gaan lopen of moet je fietsen en niet met de auto's. Een beetje autoluw, autovrij. Minder gescheur van jonge gasten, het liefst. En ja, dat je lekker kan flaneren over die boulevard. En de ideeën kunnen tot 1 maart worden ingestuurd via de site van de gemeente Vlissingen. Geestelijk verzorgers. In tijden van ziekte, verlies of andere moeilijke situaties staan ze klaar om een luisterend oor te bieden aan mensen die in een zorginstelling verblijven. En tijdens de pandemie weten zowel bewoners als medewerkers hen te vinden. Als je ergens aanmeldt als geestelijk verzorger, dan wordt er automatisch gedacht, oh, die komt van de kerk of zo. Of die komt over het geloof praten. Dat is een beetje de geur die er rondom ons vak hangt, zeg maar. En dat is vanuit vroeger misschien wel verklaarbaar, maar nee, dat is het mooie van het werk van een geestelijk verzorger. Dat je er voor iedereen bent. Juist door wat we dan met corona meegemaakt hebben, merk je ook dat mensen de ogen open gaan van, hé, die geestelijke verzorger, dat is eigenlijk best wel heel goed om daar ook eens even mee te praten. Het gaat helemaal niet alleen over geloof. Het kan over geloof gaan, maar het gaat gewoon over mijn leven. Over wat doet het leven met mij en wat doe ik met het leven. Gert Zomer en Eveline Post zijn geestelijk verzorger in de verpleeghuizen van Zorgstroom. Hun werk bestaat vooral uit luisteren en mensen bijstaan. Mensen zijn onzeker, onrustig daardoor ook. Kijk, als je het is natuurlijk ook verschillend per afdeling waar je komt. Als je op een psychogeriatrische afdeling komt, mensen met dementie, daar zit vooral de onrust. Ze merken dat er van alles gebeurt, dat het anders is. En dat roept vragen op en ze kunnen het niet plaatsen wat er gebeurt. Maar je merkt het en dan moet je er zijn. En dan moet je zo even een kopje koffie gaan drinken, zo even samen gaan zitten. Vooral tijdens de eerste lockdown was er veel angst onder de bewoners. Er was een grote mate van eenzaamheid, ook wel van angst. Van niet goed weten hoe je leven nog vorm te geven. Maar vooral dat gevoel van ingesloten en opgesloten zijn. Daar gingen heel veel van onze gesprekken over. Maar ook het zorgpersoneel zoekt inmiddels vaker steun bij de geestelijk verzorgers. Afstand nemen, stilstaan bij wat ze hebben meegemaakt, blijkt superbelangrijk. In die hele hectische periode dat we op de automatische piloot aan het overleven waren, dan gesprekken gaan voeren over, dus nu, over schuldgevoel, over machteloosheid, over verdriet, wat je zelf ook ervoer. Even uit de hectiek stappen, uit die onrust van het continu bezig zijn, continu aan het zorgen. Het zorgen voor jezelf, dat kwam heel sterk naar voren van hoe gaaf is dat en dat vergeten we zo gauw.
Want juist werken in de zorg is er altijd zijn voor een ander. Het was een droge en zonnige dag, zolang de stapelwolken niet in de weg zaten tenminste. Het werd maximaal 7 graden bij matige wind uit het noorden. Vannacht daalt de temperatuur tot rond het vriespunt. Morgen is het overwegend zonnig met wederom maximaal 7 graden. En zondag gaat het harder waaien, is er meer bewolking en later op de dag ook regen. Dus geniet ervan morgen. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een mooie avond, een goed weekend en tot morgen.